Hallo, vandaag zijn we bij de landwinkel, Recheer en Westeinde. En wij gingen daar eens een keer een kijkje nemen. Wat verkoopt u? Wij verkopen onze eigen appels, bepaalde periodes van het jaar onze eigen peren, aardappelen sowieso, wij hebben uien. Kortom, we zijn eigenlijk een akkerbouw- en fruitteeltbedrijf en wij zijn aangesloten bij de landwinkelcoöperatie en daar verkopen wij ook producten van. Van de provincie Zeeland, daar hebben we ook spullen van. Daar heb je ook de Zeeuwse bolusmix, allerlei soorten artikelen, de Zeeuwse bieren. Kaas is er, ook van de landwinkelcoöperatie is er kaas. Ja, een heel groot assortiment. Komen ook hier heel veel toeristen? Er komen hier heel veel toeristen, maar onze eigen mensen mogen we ook niet vergeten, die zijn net zo belangrijk. Want toerisme speelt ook een stukje mee. Als onze eigen mensen op vakantie zijn, dan hebben we weer de toeristen. Is deze winkel een seizoenswinkel of is u heel het jaar open? Nee, ik ben heel het jaar open. Ik ben 12 maanden open.